Dit is een familievoorstelling. In de Lawaai mogen we kaarten weggeven. En dan mag je naartoe met uw gezin, familie, kinderen. En er zijn verschillende data's in december en in januari. Oké. Vind je daar nou van? Ja, hartstikke leuk. Ja? Ja. Ja, het is toch wat, om wat leuks te doen met de kinderen. Ja. Ja. Wat ga je hier nog meer krijgen? Oh ja, mooie bonnen, VVV-bonnen. VVV-bonnen? Ja, dat is altijd, kun je altijd mooi gebruiken. Ja. Voor rond de kerstdagen hebben wij altijd acties met extra voeding, wat we anders niet krijgen. Allerlei instanties die wat extra's doen. Maar dit jaar is het wel heel bijzonder. Er zijn zelfs bedrijven zoals de Dunlop die gezegd hebben de kerstpakketten, die mensen die ze niet willen hebben, die zetten we om in geld. Ze hebben net 3000 euro voor gekregen. Acties van vrouwenverenigingen, Sonta bijvoorbeeld, hebben 10.000 euro van gekregen. Onze bioscoop in Drachten heeft 850 plaatsen ter beschikking gesteld. De Lawaai heeft een 300 plaatsen ter beschikking gesteld. De Bethelkerk die heeft gezegd de mensen moeten naar een kerstdiner toe. We worden extra verwend. Ja, we hebben VVV-bonnen gekregen, dus ja, die komen heel goed van pas. Kijk, we komen hier niet voor niks. Dus dan alle kleine beetjes helpen. Ja, want hoe komt dat zo bij jou? Ik ben gescheiden en daar zaten schulden bij. Ik zit dus in de schuldsanering. En ik wil hier niet gaan staan klagen, want ik vind het hartstikke goed dat de voedselbank er is. Eigenlijk had het er niet moeten zijn, laten we eerlijk zijn. Het zijn uiteindelijk toch 600 mondjes die gevoed moeten worden. En wij zien dat steeds hele emotionele toestanden ontstaan. En dat er mensen zijn die zeggen dat dankzij de voedselbank kunnen we nog eten. Ik ben blij dat het er is, want anders dan was het bij mij heel simpel of honger lijden of pijn lijden. Tegenwoordig weten de mensen. Ze komen allemaal, kunnen we het overkomen. Hoogopgeleide mensen, universitair opgeleide mensen, die dan boven de 50, 55 jaar zijn, komen zonder werk. Hebben een hoog inkomen op dat moment, maar hun hypotheek moet betaald worden. En de tijd komt dat er naast de uitkering alleen maar bijstand aanwezig is. En die Zuid-Gemeenschap, is dat wel eens meer of minder West? Nee, het is zo dat het steeds meer wordt. We zien dat. En mijn grote angst is, wat gebeurt er zo meteen als de uitkering, de WW-uitkering verdwijnt en de mensen in de bijstand moeten komen. Ik verwacht over een jaar een enorme golf van mensen die dan gebruik moeten maken van de voedselbank. Ja. En dan is maar afwachten dat er dan nog wel zoveel voedsel en gulle liefdadigheid is. Hè? Ja, dat is allemaal afwachten. Want als we met z'n allen naar beneden gaan, dan wordt het natuurlijk ook moeilijker. Maar ik heb alle vertrouwen erin dat er altijd mensen blijven die wel de mogelijkheid hebben om te geven. En natuurlijk die 5,5 miljard euro die elk jaar weggegooid wordt. In Nederland worden er volgens de Hogeschool in Wageningen 187.000 koeien onnodig geslacht. En dat voedsel wat onnodig weggegooid wordt. We hebben 2 weken geleden een aanbod gekregen van 10.000 bloemkolen die normaal gesproken doorgedraaid worden. Gaan nu naar alle voedselbanken. Nou, zo kan ik nog uren praten. Ja. En zo kom je dan op 4 miljard. En zo kom je op die 5,5 miljard euro die elk jaar weggegooid wordt. Op dit moment, helaas, krijgen we daar nog maar ongeveer een 1% van. De verspilling zit ook in de huishoudens. Het blijkt dat Wageningen berekend heeft dat 37% van de verspilling van die 5,5 miljard in de huishouden plaatsvindt. Voedsel wat onnodig werd weggegooid. We kennen de THT-datum, die gaat nu verdwijnen. Dat wordt een productiedatum. Vlak daarna gaan we weer naar een overgang. Dan komt er een chip op het voedsel, wat kleurt van groen naar rood. Men wil steeds minder dat de mensen weggooien. En dat kan. Het is natuurlijk waanzin. Ik heb gisteren ook een pak yoghurt opengemaakt van wat een week overdatum was. Maar het smaakt prima. En je staat er nog. En ik sta er nog, precies.